Vorig jaar begonnen op mijn 23ste. Voor het eerst, echt, ik had volle zin in. Ik wou er echt voor gaan. Dit was mijn doel, mijn droom. En het is gewoon in één keer van zo hoog, zo laag gaan dat ik gewoon geen zin meer in heb. Gewoon kapot, mentaal kapot ben. Echt mentaal kapot. Kapster Kawin Bawari neemt vlak voor de coronacrisis Kapsalon Promise aan de Breestraat over, waar ze voor de overname ook al werkte. Maar in november merkt ze dat de vorige eigenaar, 200 meter verderop, een nieuwe zaak is begonnen onder de naam Promise 1. Het ging gewoon hartstikke goed in het begin, totdat ik dicht moest en dit ineens aan moest zien. Maar er werd afgesproken, de naam blijft Promise de naam bij blijft de overname. Over. Daar heb ik voor betaald. De eigenaar van Promise 1 wil niks kwijt over de zaak. Voor Kawin is de ruzie over de naam een zware last. Het heeft me echt kapot gemaakt. Dat ik denk van, ik heb iets overgenomen. Ook nog eens die klap met corona. Dat is gewoon echt, ja, daar kunnen wij niks aan doen. Het was overmacht, maar... En dan deze klap erbij heeft het echt heel moeilijk voor mij gemaakt. Want door de verwarring bij de klanten over de naam loopt Kawin veel inkomsten mis. Ik zit met een lege zaak. Mijn klanten, de helft van mijn klanten zijn eigenlijk weg. Die nu blijkbaar daar zitten nu. Met het idee van, oh, we zijn verhuisd. Je hebt het al heel moeilijk door corona. Wat doet dit dan nou met je? Het maakt me heel erg... Ja, het doet me heel veel. Het doet me echt heel veel.